1 uur. Ik heb fout dat ik het na 23 maart 2020. Even was aan de altijd die kan reageren. Tappen 8788547. 8788547. Dat na nummer die je kan reageren. En dan natuurlijk wil je je mening ook toe. Weet ik het doe voor je ze ook toe mee. En jala zou het taki. En kijk wat is ja zo. Sang wat bitide sowieso met een studio gas samen met Kyanging natuurlijk wordt dat zo'n beetje aba a coronavirus sani omdat hoe je zeker denk ik donderdag of woensdag de man taki bepalen zijn en hoe je ook toe dat de man want maatregelen die zeker is de of althans de vade kaing ere ma fu NCCR ki aan want me volgens mij de ma bia wansanya adi tabiki e fu me bien bo of nona se fu pa maka pe dem ja de ma gi antaki de ki instructie de no man tapu den traditionele sani als zodanig dat je de no moet doen maar natuurlijk dat bepaalde sani moet ik in acht. Dus hij ja hier pakje de abimasa feliciaso sang boko angin en dat hij ook toe en gi denki en je pigi want as aan na lau abia verantwoord te fuluku fauka doen het best isabi omdat sama movie vast dat je de tapu mi fudu misani maar algemeen gezondheid algemene gezondheidszorg. Dit zijn de belangrijke. Moet je niet een situatie pe bijna wat tampa midi staat die daar op potja nou mi je de taki fafudu. Uno sabi fafudu. En de mata kia mo bete idingi de si wakti si kida. Ifu denki de sabi de fa umucha yu se fi wa mo bete fasi. Dati sa no waka taugi giwi. Dam denki taki ala den dati jaini ook toe. Maar later ook kona pistoli de maar. Sang holi san aan bezig hoe dat je coronavirus sowieso alla day we kiezen update we loeken de ontwikkelingen en natuurlijk afgelopen weekend ano gweke fa bemugo zeker jij go aba a repatriëring deze wat die bem komoto kon eigenlijk je want dat je agay a situatie verrast de autoriteiten ja maar later te wordt dat je gaan massa feliciteren. We gaan ook toe later in tap de tolide. Maar daar zijn die holy zijn bezig naar aanname voor miasafu mukaing een wijzigingswet of een nieuwe wet. Want de man van je kaing, de man aan zo'n tactiek, de man gebruikt voor kon aan een wet die eigenlijk verrast alla sama. Maar voor je reactie, mening, hoe denk je about wet en trouwens, kan dat je bonvoer sani iyeka, bonvoer sani isika ook toe. Bobo punten jij wet die teke, maar van we doen sani, van we go omang au sevi. Dat is wel belangrijk kwam. Maar, abaka pisi voor a wet saning, foude. En soms, me vinden jammer dat zeker de coalitie man, de maipe politiek aan asan. Luku te wa oplossen mu kon te verbeteren mu kom. Taken ja so daarna tobi wisi na abop, na bep, na kai consuma. Wanneer je gaat regeren, ine regeer fu akonde mo bien mo muliki. Ine regeer fu de samanya konde de omstandigheden voeden mu kom verslechterd. Je begrijpt, daarom heb ik soms meer gezien, dat je van wat maar ook kwam uit zeven jaar kunnen, want ik doe die westrie van na, na sem doel. Je begrijpt, maar natuurlijk de mataki, mijn passie de chai room. Maar soms dat je sama idua sanda is, dat je no, amaya adul via na adul jai tak yang emova, wat asa ne bakai de biotagi. Easy. En dan, je moet voorzichtig te de ma e holy one words voor
Mina ook die pijn ja toli, maar ik geef een voorbeeld voor je begin. Ik begin aan mijn motor. Alleen zeg ik een voorbeeld naar rij- en voertuigenbelastingwet. De man, tjai konfa, hoe moet je regering, ondersteun regering, abi money voor meke pas aan die. De man gi om een verschillende deskundige oppositie gen denki gen visie. Namo de man moet drukken wet door. De man drukken door, controle moet kunnen wet. No asama de fu controleren. A wet de wa een potja wanse. Maar de man, take your money voor de delen de sama die go pa. De man take de man. En de man gi antaki sa nos don boom ay nya wet. Eigenlijk, dan, de awan criminele daad voet op zijn zacht. Iegi antaki sa no boom ay nya wet sa no den orde. Maar teken nou de man hol ya money. Vraag ze waar dat geld is. Even de man potja monya wanse de man no touching. De man touching toch? En ik heb het idee, eigenlijk onderweg naar die de man rond de periode van zittingsperiode van DNA af. Dat tenminste je verwacht dat de man bij opbrengen die de wijziging in voor de man behandeling voor de man zeker. Maar tegen nou de man had de wijziging go voor de man behandel. Maar Coco laat het passen. Maar mi wan bel Diana Poki even. Meke mi bel Diana Poki even snel, want en ze heeft bij de wan voeding sama. Vare kai de sama de baka rapporteurs no. Dus abe de aini. En natuurlijk Diana Abuyahi. Vare kai agide man fu de na TV wo. Want de man bem go knep zwaar Ayah hier vergadering. Want dit taki bepalen aan Diana taki. En dan passa onder aan voor voorzitter. En ik kan staan op sa onder aan voor voorzitter. En de man knippen ook toe uit een verslag toch. Want dat is mijn herhaalde vergadering. Isabi en Diana was boos. Oh jening. Zij de meke abe boos zo. Mevrouw Diana Poki. Fai guangai. Surinaamse burger Tahanego, want hier grond tapu, deen angst, deen broeia. Dus en Sranang, je behoort tot dat grond tapu, dus we maken deel uit van ook toe. En we maken ons zorgen, maar even de wan bribisma, dan je abatranga bribita gado ochar wan oplossing. Maar tanga sofara, ook attack aigo, want hoe de gezond en we hopen dat die asiki a corona griep jaso kan tang fara fusranang. Maar we maken deel uit voor agrontapu, dus dan usitak vastgesteld op papieren dat we hebben VV gevallen, importgevallen. Dus nangadati miwan leg dus maar uit dat je na chara sikik moto voor trakondre kong in Sranang. Dus en we hopen dat je ook kan horen tapuang fasitak ano contact ook om broeialik trakondre omdat a gezondheidszorg voor nomang yep Sranang efasiki kong tumsifuru. Dus we hopen dat je utang in de VV geval, maar if morgen geval dat zo snel als mogelijk de kan bevestigd dit geval. En vanuit de presditie meshitak bepaalde smanen teken serieus, maar ook atak wel tak tego in het veld, tego tapastrati da esi tak beweging no desofuru, dus we no kan tak alles ma esi authorities lichtelijk, maar toch desmasang no aba bewustwording ete, bikategi de tak is de volg internationaal nieuws, dan ano makkelijk sikija. Dus if je kan horen fara voor je kondre, want je nog kan je horen fara voor je gezin, want if breken uit naar Sranang, dat we allemaal een probleem. En opvang no de, omdat we een probleem bij in gezondheidszorg
weet je dat medicamenten de moro makkelijk zijn, inoma feni de moro makkelijk dresi, inoma feni de lastang voor kan accommodatie, gis massa a probleem nanga de blok, dus sobung intensief care unap, so voor precies voor potisma, dus mi wan roep alla saranamang, oppositie of coalitie, asan di sa no politiek vraagstuk, maar nou een grondtap vraagstuk. If je napsan is zoeken naar strati, dan fara voor strati. Je know, moxie tumsi furu en volg ding instructies, volg ding voorlichting voor een NCCR, een management team of sobong regering of de sabimang. Dus masadena gezondheidssector, daarmee dengo in de naar richting voor datra, omdat die uno abade if omens ma ja siki dan unap noang opvang giding unap dresi giding en de moro gudu kondre a probleem pe ala de ber omens ma dus uno wana geval dat ano bungi de tra kondre ma if adoro so fara na saranang dang a probleem omoro bigi omdat a so gezondheidssector funo bedrijf over een kop ba. Dus dat mi bewante giding sarana manglik misrefi. Ja, dat ja, een mond vol, dus zo die dimgi, nee, zeker zo. Dat laatste niet die vraag eigenlijk weer, dat ja, studium bij Abi. Maar ja, goed, mevrouw Diana Poggi, afgelopen vrijdag, IBD, een nationale assemblée, eigenlijk, omdat je zo een wet toezicht geldtransactiekantoren wijziging bij koning. Maar op een gegeven moment, of tenminste, ja, eindresultaat kwado. Eigenlijk sana verrassen we hier nieuw wet kon. Iuna IBD member voor a commissie voor rapporteurs. Kom begin zo. Sana a wet ja precies. Sana a wet ja precies. Ja, dus if me kan geven uiteenzetting, maar doe mijn best hier, want asrana zoals zei voor me. Nou, maar ik kan dat Sarah makans gewoon of organiseren, maakt niet uit. Ja. Dus een valuta wet daar zo. Awang sa de bedien in de initiatiefnemer bedien in. Dan anobe ingrijpend zo. Dus anobocha zo voor slagko in de economie. In de broko economie zou de abigba. Sang regering bouwt tussen twee. Eigenlijk als een begin. Minom lukutak die mi de memre voor abob dan. Me spreek a eerste termijn goed. Want de eerste termijn, dus hij bouwt tussen één regering, per ABOP bij de deel voor een coalitie, dat is er san nobe go boom. En hoe shitaki, dat is de mafoer tal van populistische projecten en teotak populistisch na wantaki, iwan hoorde kiezers zoet, maar in een luku a consequentie die dus kotak a toekomst voor Saranang. Maar je lukutaki, zolang ik kan de populistisch, ta komende verkiezing, desmaka stem, desaranamang na umanangamang stem, gi masal, dat be de voorop. Want like vau sabi, dat Saranang na een import-economie a abi. Bijna alle sani we importeren we chakmoto uit buitenland. Dus we de afhankelijk voor a koers na buitenland money, sobong euro na dollar. En dat is ook de populistisch programma. Sang NDP bouwt er een regering voeren uit met ook in een situatie pe isabi zo consumeer dus je gebruik en verbruik nomo, maar in een verdien valuta fika draai a economie. Dus waardoor a situatie no be borobong na bouwt er een regering, maar uno be merken op omdat we op reserve eten. Je begrijpt? Dus waardoor, terwijl Lucasani, unom pak de symptomen aan, maar luku, amamang fatori pe a probleem begin. Dus en na a wet DC, de man, bijvoorbeeld, if mogiwa praktisch voorbeeld. Bibe apwa opa sabe siki. Dat is sabi, makkelijk je schielijk if you know dina sector you ano arts da te asmas chin bigi
dat je ziet dat oké, omdat als misschien biggie am ons gehoor dieet, dan kan je even een bloeddrukprobleem, dan kan zakken. Maar nooit op saptaki, mijn opa belei aan kanker. Dan jarenlang mijn opa aan taki, aan oma takmoro, ako kiesgezondheidsprobleem. Maar dan, hij hoorde het nomo, let op voeding, aan hij gebruikt zout, weet je, zoutloos, alles. Hij hoorde dieet op tijd, regelmatig, hij gaat dat ra. Dat zak op sa, de dressa matak amana bloeddrukpatiënt. Terwijl, a kanker bij veroorzaakt alle dit probleem. Dat 3 weken volgens mij opa de constateert dat no alatik ba, maar na kanker na probleem. Dus precies zo'n gedrag aan de regering die is vertoond. If de man saptaki na de cambio-houders het jaar een probleem. Anotie de akkoors ekring. Vanaf 2015 kom ik 16 akkoors motofu, zeg maar, kono doet dramatisch, 3 zoveel. 2015, 3 zoveel, akkoorskring, 4 zoveel, 5 zoveel, 6 zoveel. Tanga deftide, hij kring ete. Dat jullie regering, sa volk poti, sa aba visie, sa aba capaciteit, si tier wan kondre, si bestuur wan kondre. Dat jullie moest aba voorkennis. Of je bent doen een studie, luku sana probleem, dat je bent pakken aan vanaf 2015, dus na de verkiezing bij de Tumsi Fruku. Maar 2016 kom in 2017, dat je bent saptaki. We hebben een aantal wetten. Sang bezit a economia, fusaranang, zet monitoring, zet a kondre. Dus dat is op dat de wet dat ligt, bankwet de. Weet je, wet voor geldtransactie, toezicht, geldtransactiekantoren bij Dikba. Dat die doe als studie, lekker regering. Dat ik ben saptak vanaf toen voor kan stabiliseren akkoord. Dat ik ben doe ingreep of ik ben herstel aan wet. Maar ik doe dat hij, in liberté bijna apori, en bijna apori. Apori helemaal. Dat je kon aan een wet, dat zogenaamd je potwang commissie voor rapporteurs en a commissie voor rapporteurs na coalitie etak abra a commissie dati. Dat zogenaamd dat je kaarding actoren kon, we hoorcommissievergaderingen, je kon een initiatiefwet, dat gaandeweg de reed tijdens a behandeling, dat je verandert alles aan drastisch, dat je tak dis na a wet. Uno mago mee na wet. Maar vanaf a begin, mi besap taki, want a day dat ik ube op inschrijving na CHS-lik partij, mi tak oké, mi be op ter afspraken, na mi tak oké, mi de na commissie, mi go lever mi bijdrage dan me gwe. Want mi sap deze regering kennende, de ma met misbruikvoeding meerderheid. Dus wie zou je doen? De ma otek awet en de man takanga de schrijf ba en dan dos shoot. Mi doe mi bijdrage, mi tak luku. Dit is nou een symptoombestrijding, een echte probleem schrijf je een oorzaak. Dat je nou maar pak aan nanga awet disi en een regering die kennende, no een woord, no een afspraak, belofte sa de meki. Den hoorde schrijf na belofte en inaba bribi, luku ina mama bangi. Pe a mama bangi dat moest beschermen, a her economie afusranang, moest beschermen minanga you. Dat betreft de hoor voerman. A president sa you voor centrale bank. Sa you moest abribi mifene. Jammer wel, dat mekaar van trekking, maar eigenlijk na NDP voor naar centrale bank. De omen money no defsi, de man no man verantwoord toe als een apistoor dat naar parlement. Omen lezen de vergadering. Dan nou je kon aan een wet, pe je ook met me wegwijs taki. Nanga een wet die je stabiliseer akkoord. Maar je stabiliseer akkoord gefaseerd of je kon aan maatregelen. No, je hebt bepaald dat binnen one day, binnen zo'n termijn, dan een akkoord moest de 752. Wie houdt wie voor de gek? No, maar kortie voor missie poki. Even de matje en qua 752. Mia leeg, maar ik bedoel, even iemand doen wet, waarom zet je het niet dan op 1 bijvoorbeeld?
Daarom met dat de man die zie, de potwang zogenaamde groepje deskundigen, sa adviseer aan president, dat de man, ik kom omdat de man, de broeia, de no sap moro sa de moest doen, luku ome winkri tapu, kijk, mi vind jammer dat het coronavirus sandis kon, maar de winkri op de eerste plaats, de no tapu om a coronavirus sani, maar de tapu, omdat op een gegeven moment een situatie de zo uitzichtloos dat de no sap soort prijs de moest hanteren, want alle seconde, alle minuut i op wat trakoers. Dus de handelaren de in de waarde no sapsa de moest doen. Dus als de madis het doen, nou, back, terug in de jaren 80. A hele situatie, weet je dat ai en a probleem is u abilik sranamang, na taki, a volle kiezen voor een partij, een ideologie, sadema wani, dictatuur, alla de soort sandis, want if sorgo taki, een partij nomo e bepaal, alla san vakondre, dan is het een probleem. Goed of fout, ja, dit deel en in een situatie dat op een land. Dus a wet die zie, verbiedt dat alle handel en betalingen in cash, valuta, dat is normaal moro. Alles moet nu in SRD. A wet die zie, zorgt dat alle transactie die je pleegt, je abi voor hanteer akkoord voor centrale bank en zo maar tegen dat je if je deed op je business fee met denk de vrouw sang en doet business in een Braziliaans haar, weet je. Ja. Dat van je kon sana verklaring van je centrale bank en de centrale bank schrijft no abadala van je kiezing, van je draai je business godoro en centrale bank no abadala. En dat de sabi en dan onder dwang, de wan pot a gemeenschap, sabi draai de business onder alle omstandigheden, de bedraai de business, dat de onder dwang de wan adala vanuit a gemeenschap. Begrijp je? Mm-hmm. Dus girale betalingen in valuta zijn nog steeds toegestaan, maar ook op Centrale Bank van Suriname, dat zegt de wet, op papier, hoe het zal uitwerken, Minosabi. Men mag geen valuta meer kopen bij de cambio's of particulieren. Burgers kunnen alleen bij de banken valuta kopen tegen centrale bankkoers, maar alleen voor de volgende doeleinden. Reis, medisch, studie, onderhoudsplicht en aanzuivering van, hoe heet het, je creditcard. Mm-hmm. Bedrijven kunnen voor importen alleen bij de banken valuta kopen tegen de centrale bankkoers. Wat zijn de gevolgen? Ik heb het bestudeerd. De gevolgen zijn de burgers. Het cash-aanbod van dollars wordt met de wet beperkt. De vraag blijft hetzelfde. Er zal zich dus een zwarte marktvraag ontwikkelen voor cashdollars. Crediteuren met een valutavordering, bijvoorbeeld huisbaas, zullen geen SRD-betaling accepteren op de centrale bankkoers. Wat zullen ze doen? Zij zullen girale overmaking in valuta eisen. De meeste burgers hebben echter geen valutarekening en zullen dus illegaal toch cash betalen. Dit voedt de vraag op de zwarte markt nog meer. Bedrijven gaan geen centrale bank koers dollars bij banken kunnen kopen. Die zijn er immers niet. Zij zullen dus of niet meer importeren of ja, je zal te doen hebben met legenschappen of op de zwarte markt kopen. Er zal een arbitrage mogelijkheid ontstaan. Kennissen zullen tegen centrale bank valuta mogen kopen voor virtuele importen bijvoorbeeld en deze op de zwarte markt verkopen. Eindconclusie, de zwarte markt komt terug. Verschil tussen centrale bankkoers en zwarte marktkoers gaat een aantal mensen erg rijk maken. Deze wet maakt alles dus erger. Dat is het standpunt van ABOP. Mm-hmm. Maar atapisi, want denk de sama van coalitie chaye ke zeker apisi pd gebruik ik stokpaardje nataki
Zo is zeker de sama je pai you dan de maak pai de you aini SRD zeg maar. Hoe de tegen apisi de taki contracten kon taki i verplicht voor pai aini SRD. Hoe de tegen apisi de Fire bedoel, if ABOP die tegen apisi. ja toch, als ABOP als oppositie, want de gi antaki, als aan het doe de sama ja werd na dat hij inaf go suku dala fu go pai you o sumo bijvoorbeeld. Dat hij alle contracten moet kwijt SRD. Dat met taki toch luku, awet de sma meka wet. En isap tak na een gelegenheidswet. Betekent taki, die NDP zit tak de noma draaien economia. Nee, de konang een wet per de doing alasma. Rijk of arm. Dus if de man taki, bijvoorbeeld, if wansma taka jure of zo $200. Dan if a huisbaas go akkoord tak ay wroko na nga akkoord voor 7,52, dan is er geen vuiltje aan de lucht. Maar een huisbaas sa abe libik ba sa tak van oké, mi mek om een paima zet pot mi oso, dus dan regering nee ko bepaal gimi, a regering samu sorgu taki, des maka bij wa bunko kujari, dat de bouwde oso, a regering samu sorgu taki, den bouwmaterialen, de redelijk in de winkel, dat huisbaas doe een investering, nanga bedoeling tak o mek. Wat een huisbaas kan doen bij deze, is hier one, give me a €200 tapa koers voor strati, dan ja, is dat also. Dan wil lukken if NDP opvang desmadis op. Want laatst zie je zo naar social media, dat alle desma zei dat de regering, om eens te zeggen dat de potadoro, sa une spreekgoed. Dus als je nog maar zorgt voor een redelijk lieve bevolking, dat zij dat je doet. Want als huisbaas, als je nog met overheid, je kan bepalen die een huisbaas sa moet doen aan osso. En aan no, om osso knap legi, de man nog maar vindt aan vraagprijs, de liba osso gewoon knappen om een smijta daar strati. Dus ab wet disi om met een situatie moro erg. Maar luku, de coalitie abilef en verdedig. En daarom was ik zo woedend in het parlement. Want je focust op de ABOP, terwijl nou een vraagstuk voor Sranang. Je kon een wet pe, a vertrouwen no de, a overtuiging no de tak, a situatie ogomoro boom. En een gemeenschap, saptaki, a regering disne, doe sataki, maar de luku van oké, a situatie na momentopname. Regering bouwt ze twee, na fa uwiki op of ade dat die plotseling de konanga wasani. De ne bestudeer niks voor de kon na een maatregel. Dus en a wet is de tumsi ingrijpend. Want wie je tak van oké, de cambio-houders, en broeien a heel systeem van koers. Dat wil zeggen, binnen 3 dagen, binnen 1 maand, dan zelfs de ondernemers mag dit. Want de regering die zorgt taki, alles matron bijna pinamang in het kondre. Verschil nog de bijna. Want als je draait een zaakschrift in het kondre uit, bijna in een je trasma. Terwijl mijn eerste termijn zelfstandig na mijn schadeloosstelling, ik ben doe om mijn sani. Ik kan voeren om mijn projecten uit zelfstandig. Maar no, het is niet mogelijk. Dus daar komen mensen zoals Abdul vertellen hoe goed deze wet zal werken in de praktijk. Kijk, als de situatie is bomoro erg naar een wet die maar vanwege het coronavirus, per oproep dat je moet de voorzichtig, dat is maar nog maar in opstand. Want de verschillende, die lolo in je financiële sector, tenminste ding, meke, sana je destinka en volgens mij alle ding stakeholders, taki awet akang dus, maar dan van hem uitvoeren awet door dan. Ja, dus dat na deze coalitie, ik denk dat je moet interviewen of de coalitie, maar isabi in een regering die je moest kroek toe, je moest de wereld voor de NDP's en dat durf ik te zeggen, want een heer nota van wijziging naar een hertra-wet, aan een wet zoals was ingediend. Dus dat na misleiding de smafu moest begrijpen. Dat de sma is verleid, dus
zogenaamd die de beginnen aan wet dat de stakeholders, weet je, actoren, de jere, de zogenaamde jere, de actoren, maar de sap in de bakken en de sado doe. En asansa de doe ja zo een wet van de neem aan. Nou, omdat de no maar een wet bo neem aan eerder. Maar her de mas do en wacht die coalitie voor de kaap quorum voor de neem een wet aan. En nou, omdat een wet geweldig zo, met een wet neem aan, moest de. En mine siki, mi sabal, maar regering die is eigenlijk toetermijn ba, minos, don dat het 5 euro moest de, terwijl a gemeenschap nee kon goed ervan uit. Minos, don dat het, mi doe, mi zeg je, mi tegen, dus maar dat dit is te ingrijpend, nou een symptoombestrijding, niet omdat mi saptak in de minderheid, maar doen niks. Omdat de madis, na standaard taki wat NDP zegt in Suriname is wet, zie daar. De begi gado, de gado luku a grondtapu, taku ka fenwa oplossing voor a grondtapu probleem, ja, a corona pandemie, ja zo, a sikisang, bijna, maar ver dat me begi gado ala day en mi sitaki Suriname ap genoeg feiten. Een keur wijst ik de man ja, verbinding doe gek. Het doet moeilijk. Ja, Okay. maar goed, mi denk je wel holen ja, zolang we ons aan dit dan, we belbakken maar toch dan, ook een beetje verduidelijking wat betreft Apisia. Ik had is er ruimte, of ik kan... Ja, ga je gang. Oké. En tika mi aki mi assembleelid Usana, die aki, met haki si hier seme, ja, denk ik makkelijk over die coronavirus sondiaki, die griep die de dodelijk die dat kiezen met ai gongoliba. Ja, denk ik dat aan de verweg als dat ja, en hij lukt helaas aan haar verbinding, Diana. Is goed, dan een andere keer. Oké, goed, aan verbinding. Aan verbinding, ja. Oké, doei. Dankjewel. Ja, oké. Goed, dat bij de Diana Pokja verbinding. Het doe ik zo gek. En, maar ja, we willen de tenminste hoe je en ze ten aanzien van wat. Maar ja, zo maar bij Massa Michel Felici. En ja, studio Miangens doya zo. En natuurlijk, amana politici, maar ook toe. Michel, wat ik meer aba coronavirus zeker gona ze fu buskonde, maar ja politici man en mino denki taki idwe ke no ye taki awet kong en of ino volging. Fa ilukwa wet die de man teke aan afgelopen satan musude. Ja, alvast ik ga het van occasie. En we waren den lukumanga den alikimanga also ook to shuti odina bakadina so como tanya studio voor associé. Adesso bala gili asani fu awet na wang bungevaarlijk sani en mevrouw Pokitaki want belangrijk sani ook to awet. En luko yo enke fa medicine ke jurist dan ai fiti fu ilesi awet omdat je hebt soko fu poti wan samenhang dat want dat je lukwa wet como tene ne futu fu tene de e fu alessande aini awet e pas anga den sevi ale denk het is abo wan sama anga wan nyoni ton siking manga wan gambi ge denk wan bidong da is dat wan san nai klop en ale awet no de tapulijn before si fu boite fu tagbuna insi en houdelijk fu awet maar im lukufa awet kon over in je samenleving. En na peesje kabataki, a wet sanifje na ikolop. Omdat te wetaki over economie voor sanang, dat want een belangrijk groep de sang den sabi sanifje en ook na den sefje ook een monitori aan je konde. Want voor den groep na den bank. De man bondu den sefje ala den bank bondu den sefje aan een bankiersvereniging. En een bankiersvereniging teken een standpunt taki a wetja nobung. Abi oming nadelige gevolgen en dat zelfs wan voor den dikito of wan voor den bank kwam a bedreiging taki e voor regering kon de wet afvoeren kwam a wet
Of if de nog verder duidelijkheid over een wet dat desnoods den tapu den bankvoeding. Nou, een verregaande standpunt, nou, een verregaande uitspraak. Dus if zelfs in sama die ook aan een money voor sanang, is sikaba. A coalitie, na puur politiek, DP, gewoon zo voelen a serieus, a inhoudelijke, ik heb van takin begin. Theo de kwam wet na verbetering voor de omstandigheden. Omstandigheden en ja kon de orden vasani nee. En voor alle de actoren ik feit dat ik alla de man cho leisi changa no alla de ma opotan voor de tegen a wet. A politiek a coalitie. Dus dat is duidelijk. Komt dat en zo. Buiten bankiersvereniging, je hebt een verzekeringsmaatschappij aan de tegen. Surinaams bedrijfsleven, aannemers en den orga die zijn nog pikin lauw orga. Toch? Cambio-houders heeft ja nog pikin lauw orga. Net ding, de exporteurs ook de importeurs. Mooi. Dat want taki. Sama na vertagi motaki coalitie na een grap de making. En a grap sang a coalitie e meke na tasani na dati de masap taki wet ya na woko langa. Maar de ma hoop taki den kan kisi a samenleving aan den groepen die ze zo vara voor horen koers lagi zogenaamd tenke verkiezing. Da baka verkiezing da bom op bos. Maar dat die bonjo dat die uanchai konde da aso me chai anga leanga misleiden because den stakeholders heeft taki de misleiden wet die de sende giden voor de giden denki de giden si eigenlijk die de sef betake ja bon food de sande awan hita sande dus na wet dat die de man behandelen en na wet dat die de man teke sande man teke de bankiersvereniging anga den tata man ne sabi van wet die de man teke ja want dat complete onduidelijk zijn de man poti kon aini de man poti een nieuwe wetvoeding sang eigenlijk ochai a samenleving kwa ni gambigi probleem mama probleem loko simpel even de man poti een wet taki de man gebruiken een koers voor 5 zoveel ja maar you enke family deja o de man go een bank go buy a valuta van 5 zoveel o kan chayu ame kan dalanga euro wel go sergia bank maar tama ino mango na bank taki dai sergi mbaka toch want we chai kon sergi de bank no sergi dus dan op een gegeven moment den sama di abi money save den hou chai go na bank even no bijvoorbeeld je chai wa me kan dala fi of euro go sera wan cambio de mogi wan bun lagi koers toch kan de magi 7 kan de magi 8 toch? Maar gauw zo even dat je gona sem cambio de bakataki selida lagi me. Ama no serigi want ama no serigi van lagi koers 7 zoveel de mantaki ja. Dus op een gegeven moment a handel a money no gwe lolo moro go met de instantie per money mugo. A money tana oso. Dat is massa abien. En dan if you want buy namo dat want aki buy een blaka. Toch? Want amano serengi baka van 9 is die abayen te krijgen. Au serengi voor 15 en 16. En dat toch amoni no kon zodanig voor een centrale bank. Dat die centrale bank kan de handelaren, de importeurs, Amerikan dollar of valuta voor go do de importen. Gaat niet gebeuren. Dus één schaarste ook on. Toch sani otang diri, maar sani mo wan af soja volk dat je luku Osaka koers. Alleen voor Afrika en de Kong, de man kan brengen voor de Korea volk baka voor stem geven voor de kabine verkiezing. Maar de situatie die ook is baka Afrika en DP heeft no man horen. Maar even als we makkelijk voor Saka-koers en niet aan neti aan een website waar je potje 1 op 1 dan. Ja, dus dat we een potje 1 op 1 toch, omdat even na zo makkelijk. Dan nooit dat koers nog op kon zo heen. Je vond dat makkelijk die alle denta regeringen, alle denta konde die de. Dan nooit koers nog op dat koers wordt dan altijd op want altijd je hoor die koers zo laag mogelijk ten opzichte voor afvaluta. Maar als dan ook zo, als dan na woyo e bepaal en you enke overheid die abi a centrale bank, zolang inabi valuta sai voor giden sama demo importer sani chai sani como tata konde kon anya konde ya a koers abi a neiging voor opogwatapo
Toch? De centrale bank neemt abi aan money voor guide handelaren tegen een bepaalde koers. Genoeg voor den kan doen de importen, voor den kan China zijn kwanya konde sana abi van nodig. Aan moment die centrale bank no abi aan money sai de mogen zoeken blaka en napia koersen op ook. Dija so you want tapi sitaki angala den tapi si wan te luku va a coalitie chaya sande chaya pisi tapu de contract pa ni SRD gabo volke maar de tapi si voeding sama di mu exporteer de sama di mu importeer vende de dala de na chaya dati ausuda nog kwado ma e ke fai gi aan dati kan de wan ga probleem en efu centrale bank no e ke fa de mamu pai de bank yete money de na bia money de fu pai de bank da pe jo vende money fu is er liggen. Dus dat na duidelijkheid voor awet die de man meke ja. Takina abide no abia money dat meke akkoord opo. En de no vinden money op korte termijn. Want van centrale banken vinden valuta. Imo exporteer. Jonke konde mo abisanya seligi ta konde. Dan fosi e kisi valuta voor den ta konde kon na you. Nou. Una habit to misiga big bedrijf. Maar kort bijvoorbeeld we hebben go-to. We hebben go-to maatschappij. Maar de money zou beoefenen voor de go-to maatschappij. De man pantje laat ik lening. Toch? Tjanga den voor staatsolie. Dus de money zou beoefenen voor de go-to maatschappij aan staatsolie. Una maar make gebruik voor de want kort op die pantje zo. Dus maar die lening sana money na ding offen de money dat in dus dat we hebben inkomsten. Verder zijn er groenten, alisi en zo. De money die we vinden komt daaruit. De weinig. De money die nog zij zeven voor lossa voor alle den taal lening doet tegen eini akonde. Dus thema ke a balans op. Zou ik a balans te potela sani a wegi. Da ase ana die teke ne twende furu. Ase ana die gi. Egi mooi pimoen ke sandiete ke kon na tase. Dat na probleem ay ni sang centrale bank. Dat ja wang a tweede sani gon tapu afas de luku sana nga ekonomia fu sana. Dat ja den big organisatie ke Fitch van sama je fu Fitch en zo. De gi wan rapportcijfer. En een rapportcijfer voor lagi onvoldoende, diepi onvoldoende ook is. Waardoor somenta konde no wan du sak de mano briti fu jompo kon du sak ngawi ma amor erg sani na a grap sang haal uit tade na centrale bank a kwestie fu van trekt. P de mango teke a kasreserve voor den ta bank zonder toestemming voor de bank. Dat gewoon tapu actie heeft economische wereld en actie heeft dat je vast ons aan die kan. Ai ni sanang. Toch? Belachelijk. Toch? Again ke na spoto meke ai ni akonde ja. Dus abribi no dat taki tapu korte termijn Johnson heel snel we vinden steun na se voor a economie voor je want uporen helemaal. Dus abribi a vertrouwen dat nog de belangrijkste aan is hij ontbreekt. En wang sama taki ook toe ko taki de mangi ana nya we taki no wanki Amerika dala sama handel mo ma chai go aba dividend fu kan de IM gold anga de PSD. Ai ni sana dala jo gwe paisa na no. Wana toch? Ja, ik vind het ding Amerika dala toch? Want ai nya we de mataki lanti no mo teke money fu sama ni vreemde valuta en ook de no paisa maar die vreemde valuta. Dat is Amerika dala probleem. Ai mo bigi. Ja. Nee, maar dat u wel moet. Dat u moest wel. Ai anga voor overeenkomst meke. Van overeenkomst meke taki ai ni SRD. Awang passage aan jouw wet, toch? Ja. Nee, maar je moet ook bijvoorbeeld bepaalde organieke staatsolie hebben een basis, een wettelijke basis, bepaalde overeenkomsten samen en het orgaan. Hebben een bepaalde wettelijke basis. Dus als schrijf je wel taki, niet Amerikaan dollar, de man moet draagt dividend over en zo, dan moet dat wel gebeuren. Dat moet passen zo wel. Alleen je even no, je hebt een overeenkomst aan ons, maar dat je ook weer lossing af aan die valuta, overeenkomst meke kaba.
dan a wet nee vernietigt a overeenkomst. Maar a wet is taki a koers sang imo payaman na koers voor centrale bank. Toch? Dus if je een payaman €200, dan man ko actie 1 op 15. E voor centrale bank taki na 7 SRD a koers, dan na 7 anga dat ja amamu woko. Dus zetten om, in afgejaman adala, maar het zetten om mala SRD. Ja, dat a koers dat hij moest gaan. Dus dat na buiten overheid. Maar na overheid dat overeenkomst aan meke, ja, bijvoorbeeld dragen dat wel over. Dus daar komen we niet aan. Dat blijft zo. Toch? Samadi moet bij overheid een valuta. Je bij een valuta. Oké, goed, miren kita aki awet ya temes dat aki ya buang lange passie voor gwete. Ja. Dus als je zo nog wat de president gi antaki, hoe dan ook tenminste de laatste informatie die ook is. Au konda ga wet afana to bianga ding taki yang alasan ding stakeholders wani taki au konda geen af. Ja, dus dat me volgen internet Johnson ja. Taki amantaki winst van au konda ga wet van af. Maar ook kan verwachten dat als er een big probleem en dat is een probleem voor de regering ja ze de Nederlanden alikisama. Als zij de meke de Nederlanden alikisama omdat de mannen wansan noemen belangrijk den kan tana machti. Winsi afvolk het dede. En because stel me koti movu stel verzekering maatschappij taki we tapu. Ja. Exporteer taki, wij exporteer next mo. Ja. Next na banken tapalain do. Ja. Dat zou abi. Ja, financiële sector dede. Dat financiële systeem voor crash. Als je kijkt een plane kai. Dat want dat financiële systeem voor een crash zodanig dat je dus met een beschrijft die zou passen. If deze maar bevolkt in tafereel in Griekenland. Pe sama be mutampu kan die voor VVD in de rij voor vind je eigen money na valuta je. Je eigen SRD sai abina bank. Ja bi futampu want kan de a bank abinet 100.000 voor paisa ma fadide. Dus zolang als ma sako in zete money do 100.000, dan kan de 10 maand da bank tapen do kaba. To da yo tampo anyare de want ino angwe. Ja bi money tanga fa no figo ba nyang. E o tempo de fute tamma baka kan de kiswa nummer fi kan gwa nya bank 100.000 baka dus dat na a financieel systeem voor aan konde crash. En pas op taki nanga a maatregel voor de mandisi taki uno doro a moment dati. E voor de importeurs taki €1 komoro we sakavroko bagili denki sommen voor de saneke van mevrouw Poki betaki die we gebruik aynya sana ya na ta konde de komoto. Misabi ayni a jaren ayni a 80er jaren. Da onde man di bere wagi. De saneke onderstel fi wagi nga banti. Fegeten taki of ne nyuan bai. Na repareri be go reparer ball join nga rek end nga stuurbal. Isabi ook gevaarlijk asan dat idee. Ja, want dat die de man gi ook toe aan kan ik verduidelijk dat mo. Want de man taki efu a money no sa centrale bank dus vraag de man maar vol doen dat in hem taki de man koli de sama ja even a vraag de man maar vol doen en vraag dat je piki je piki de ke sang belangrijk hierin dus dat wat taki wat je toch luxe goed ja tv je toch luxe ja is kasi aladen soort en ube abia situatie jakaba alla onder samadi abi 50 jaar, 40 jaar mek a situatie di si mee. Daarom te wet tak yang aden sma. To, de mu arki asani an wan film, wan science fiction film we daar giden. Na reality sampasani sanan kabang. Onderstel fu wagi bala misi pesa ma boros hockebreakers. To, de mai boas hockebreaker dat de lai wan so to hydraulic oil guaini dat de tapa as hockebreaker bakang wan so to tap schroef. Omdat die no ma importeer. To, meke mepe de sanen ke sopu puiri sopu fu was crossi se fi no bede. Isa fa be fende sopu kan de miu Hercule isabi want to ma pot moni konawang da want to ma boro gwa franci da go bai kokosopu to kan wan karton kokosopu pot moni konawang da teokon da upati en da gebruiken dat bet de a situatie den sani enke was verzachter den ko valik weef se fi nou de mo
Wave save, wemper save, no, man bahemo, is habito, they want that, want. A money no sai kaba fu chai, bijvoorbeeld olie den basisschoenen, dat zou je tanga van nou doen, ja olie. Dus dan de man ook giet toestemming voor chai modo sani, dus zou je kai luxe goederen. De man ook giet toestemming voor chai den sandati kon, want alla den sandati kost valuta, want ano, ja we meken. Maar zelfs sani san we meken ja. Toch? Bijvoorbeeld, want san een keer voer, want misschien even kwekje voor pikin zo toe. Ja. Dan voor meka voor voer, ja, we want to sani delen van odu, zij moet importeren, toch? Dus dan staan dat is voor meka voor kwekje voor, ook moeilijk. Ja. Dat je begrijpt zou passen, pina je of ja voor, maar te kwekje voor de, dat prijs zij je actie voor zera voor, dat kan dus om mensen maar bij. Weet je dus, deze man om te kijken sani meka grap. Nou, een boom serieuze situatie we gaan met alleen sam sabi, je ziet, een maatregel die ze wet die ze mogen horen tegen een verkiezing. Toch? Alleen voor de kan vinden de zetel bakken, maar sande no si, sande een schat in nataki, te voor den kon voor herstellen bakken, dat bom ontploft kaba. Maar dat ja, lo bia konde to. Efu je doan san di saptaki, asan ya buan, bebedo, efu ala, me a chaque ding, e ke fa no te ilu ku fa afasi fa de coalitie membe reagir. Ale je ke de sama di jaini de sector, de kopoti de sama ke politiki man. Ja. Dus inderdaad, zei het aki, maar luku son sama lobby voor feli. A lobby voor son sama voor feli. Ko gen ke wan laftori. Is het taki somang el lobby wan vrouw te da taki. Per fa fika vrouw je wan tam man kan de vrouw no wan modali frakien. Toch? Zo'n vrouw en lobby wan mantera per fa fika of as man polo ang wanta vrouw da kien. Maar na lobby a lobbying maar ane gunning voor a overleef want afasi. Zo'n sama lobby voor veli en if na lobby de NDP maar lobby a konde na zo'n vast da lobby voor den voor veli. En onomateke lobby dati. Maar mi denk kitaki want tusma de baka NDP sturen NDP sang de abuan verborgen agenda. Een nationaal belang dat we maar doen voor de eigen agenda om er beter van te worden, dat hij de pussen kon dwars door alles. En sommigen voor de NDP takimang en zo, samen teken de beslissing no abi en door. Toch? No maar overzien, omdat de ne op den schrijven voor discussiëren hoe kan je pak zeggen gezond verstand. Toch? Waardoor de linden schrijven guidance maar sang abi de eigen verborgen agenda voor de eigen persoonlijk belang. En dat persoonlijk belang voor deze maar dat een chin belang, nou een mega belang. Na deze maar sang financier een partij. Toch? Luko bijna wel bago direct aan je politiek. Daarom niet dat hier deze een politiek partij die met propaganda en atomsi voor money voorzichtig, want als sama die potje money voor a propaganda moet make bigi so tefu kaban awani en money baka en dan dati au chari go klem te loko bepaalde visie den gambigi visie den walfes den profoso en zo sai lontu na NPS na NDP dan je zit aki den bena voor gemakkelijk. Den ben nou voor gemakkelijk. Den ben diep de man ket dilap sarju. De man de man teke anga dusun 100.000 anga de sanati. De man a miljoen. De man ke ma spalsing. De man teke na pikin so sensi anga dalanga de sandati. Na miljoen. Toch de man ke Ramon Abrahams. De man teke na miljoen. De stefu de man de moet teke voor den be voor atende staatskas legi. Hoeft draad ook te nou voor den. Ja, afu vele merken omloop van die ontwikkeling belangrijk omgedaan, maar doordat je a president ondanks en koko dat heb je het. Want nou, maar die lobby takisani voor samenwerken. Ja. We bijna a hier sector takisani nog kan. Ja. Dat zijn ze tanga zo. Dus dat meneer begrijp. Een volkspresident. Sang taki winsja volk no lobbying, maar een lobby a volk. Sang na lobby de man lobby a volk pe alas ma etaigen taki
Wo dede ainya film. Toch? En dat toch aan mij meke a wet die si gebeur. Jere, a reality. Toch? Mutegi, kota kef na mibe serwagi. Ne mi serwan wagi gi akaba pai fete. Ne a wet die si kong. Neng mitaki yere no, a 200 dimu losaf. Yere no brana 15 jaar ne na koers die op ai minatro benga sang lantie taki. Toch? Maar bakanti na 15 imu pai mi misimo meka kutansi. Tapa 1 op 7, maar werkelijkheid na 15 in op mij. Nee, dat je nee op mij 7 is dat samen doen. Maar dat je een zelf sang, lieve overeenkomst genoemd wat je bakken. Dat op sa. Toch? Men heb je overeenkomst in een paimi a 15, in een paimi 7, nos pamine sere moro. Gimme wagi baka. Dat hoor ik ba. Dat myogi you know, sai be paimi kaba dat myogi you know 1 op 7 terug. Ja, maar omdat dat is asan die moeilijk, want demau ken je de contract ik van de mai taki, maar a probleem de ke zo'n importeur mugo bij wagi baka en landjo taki amamu wakja mana oma finja dala. Ja. Dat sang amang business muklem. Ja. Moet dede of amai go na zwarte markt. Ja. Atu sam na amau abito. Ja. Because anti nou de voorstander voor bigi de wagi man dala voor importeren. Nee, tuurlijk niet. Dus daarom... En dat wat ik de taatranche wagi je kon. Wagi doe even voor IT doen zo. Dat waarschijnlijk kan je 12 doen zo. Ja. De mantegi lanti, de mantegi over het taki, een maatregel ja, kan die bekend treffen maatregel ja na 2014. Die akkoords bij de 1 op 3 zoveel. En centrale bank bij Abi genoeg money voor de importen. Dat kan die betreffen maatregel ja daar bij Oroko. Maar nono anya tenja fai kwanga maatregel disi dat wan taki na zwarte markt ne je opobaka. Kan deze baten bala gilisang ibe kan go bijvoorbeeld aan meer zorg. De om man be tampa meer zorg ik go ibe so wan san fi ifo. Want man be dia bigi woyo is abi man tampo fi gewoon rustig en want tasika wen kan mo go wan say ibe so wan money fi ifo snel. Dat na zwarte markt, toch? Sommige deal ook even de pesi san overheid no sabi ni amano chara money fi go potja bank amano wan kluis fi au meka wan pesi da chara money go kibri dape na pe mai potje money overheid no sha money en one lof den bedrijven toe ook te ook een probleem bedrijven ke surmak en zo die abissoir materieel van nodig en toch en op een gegeven moment overheid tot dat nee want saneman seri na shop san surmak o seri bijvoorbeeld na shop de man dragen over gona bank. No? Maar tama, tesurmak abia $7 dat hij van nodig voor importeer, sanigi en zwaar materieel, en poklein en boel de wati. En dan moet ik no man, you know, kon Amerika eten, wacht jaren met je bij baby voor den fossi. Je begrijpt toch? Wacht jaren met je, hoe doe dat die fossi. Toch? Maar intussen, een herbedrijf stort in. Een herbedrijf is bankroet, en de man draait verder. Is dat dus dat na de problemen zijn. Wat laatste zijn je te voor je na corona zijn. Maar de bank kwam een nieuwe autoriteit ook toe. Als centrale bank nee, we hebben absolute bevoegdheid voor Lukufasani op de Lukufasani. Wij gaan financiële sector. Maar nou de bank kwam ta autoriteit. Dat moet je bedoelen. Dus Lukumili lees ja wet. En if we taki diepgaande daarover, dat we bestuderen maar in extenso en keer de maitaki. Maar me lees inderdaad wel een aantal sani aini sang yesitaki nee klopt. Bijvoorbeeld de mantaki, even maar kom piki de mantaki bagili abwang valuta en je kantoor ja. Dat de man kan kom vallen gewoon kom binnen en leg beslag tapa monifio. Zonder een huiszoekingsbevel. Ja. Zonder van openbaar ministerie. Juist voor PG. Ja. Volgens mij de man bien door en ke faz don ja en ke famille de jas ne ko taki ne gado sarmi ne me bom pin gebroken kan de €100 ne atamta ne mshi want mai waka ko inse bardan fa ayo yere taki amoni ja so kon leg beslag ne wat dia magoli tayo ilaw no me kama mankong ataki fu mevrouw Danielle Vera iwan konteken toch? Konteken zonder huiszoekingsbevel
Toch? De man dat is scoto mag komen, no scoto opleggen actie. Maar scoto kan tampa dozen en zo. Want wat scoto, no mag kon je ook zo'n heel huiszoekingsbevel. Dus dat de man voor een financiële autoriteit of monetaire autoriteit of wat dan ook. Ook toen mag kon in je ook contact je eigendomme tjai gwesonde. De meisje met grap. Weet je, dus, maar dat naar de oneigenlijkheden voor een wet, maar de man abi haast. Toch? Omdat die na 23 maart precies bakatumung ang today verkiezing de. Bouta go takja den PC fing taki Osaka koers, dus gedwongen, toch? Ama Saka koers, geen rekening houdend naar de gevolgen voor een wet sang de man mekeja. Maar een wet ja zo na wansani sang ausekeu ernstig. We kunnen toliaite dina DDT ko gona pisi fu a COVID-19 dat dina a coronavirus so de mooi over tijd maar we nyame en pu. Wanneer recht meer a de bus konesa maar oké, u staki kon beteken een aantal maatregelen of tenminste de man meke bekend taki sang na waka moe ke fa be waka a kombe fa bus konesa maar moet jij en sevi jij go aba a coronavirus. Ja. Ik vind het belangrijk, Bagili, omdat eigenlijk we realiseren hoe ernstig als ik het zo deed. En ernstig als ik het zo deed, vooral, nou laat ze maar kan kiezen, maar vooral gaan ze maar, en ze maar die dingen van siki kabaan van swaki. Dan nak je dede, toch? Omdat uit al lang in is king voor je boko kwado. En ayo dia boko kwado da dogi kaba aini skin. Dus daarom na wan falek na wan kufali kisiki. Maar de insan die moet doen fi nom kisasiki dan ben na muli kisani omdat if na wan san di no be dia munyang da staki okay mi amnya masande so no kisasiki. Wa de fu de metaki amnya sapaka da staki okay nanya sapaka da ina osiki. Manona fawili bis mamuli bianga ose fi na date giwasiki. Ubasa use fi use kiana weet je jullie want sanite i wakago mse fi kon olia sande na de sandati echaya siki kon dus nou gevaarlijk moeilijk zijn voorkom de maatregelen dat we zitten teoluku bijvoorbeeld ape buskondes maitana se fu mavina liba njuka liba dat we staki ape wabiwa opo grens fu fancy se anga sananse dus adsiki dia fancy se en no asiki konde asananse usafari sama ilibi na tapsi taki na abagwa fansi kombaka ado isibusi abagwa fansi busi kombaka ado isibusi komotona wan konde gwena ata konde toch so se fitu na samaka bo fo Suriname toeristen ego en dan na pe echt toerisme ontwikkeling se fi maar ook is wan sani fu verstaan ook toen ataki so men voor desma die al lockdown kona foto da ya wan los ma di komo ta foto da ki okay na igwa o kom na igwa sko da mi go tan fumia abus konde want vrij libi jape en precies dat in een fout sang we meken dus dat meken vind aki a defan no do fu wie enke bus konde pikin meken nou is don lukulanti want a probleem di kon na we asa no fulanti meken nou is don luku politieke partij. Want a probleem die ko ya so na fu politique partij dia u begin naki wa nya konde ya au naki sama ni ala den politique partij e fo no koni banga u sefi asiki di ko ya so anu asiki fu lobby dos meke u sefi du ala moiti chai ala pakse kona wang fu ukan takanga densma saide meke miteka initiative fu sendia boskopu giden bus kondesma nataki mi firi taki foto de mai meke muiti ma abos kopu no do so bung na bus konde an mi eta de wan beri be de an tap se presi minang wa man bel ook toe na se fu samaka pe wan sterf geval be de ook toe na dorp en ek taki adede aberi bes bedruk ata hai adede bedruk werkelijk isabi en mak sen taki ma unfawe hoi rekening ku disikyo amanda que baya habito faio do habito but andere woorden wins faia bi fu koma kanda ke fa obegwente fu berasma dana wan bigi risiko dia pekaba toch want ino sabi sa mai buwig ay sa mai como to cha foto gomit den sma tapsi
fu tampo makandi fu gahala fu uberia de Fu do awoko. is abito. Dus alla den sandati meke metaki de voorzichtig en meke moeite voor wie se finke buskonde pikincha bosko pugi use fina egi fasi. A foto ja zo bijvoorbeeld yabi hand sanitizers. Sanifu ontreinig jana. Maar aan snelheid die de Mumbai de san depo a foto mi de zeker taki. Ja, poi do. No. Want permise even go bij. A mevrouw, mi go tidi ataki abe kabama abe okisita ma baka. Da mi mkonen den 12 uur ting. Maar na mo wat aigi. Dus die mi konen 12 uur ting. Ay no wanga langa rei mi tampo bijna 35 sama de amfesi. Weet je? Dus de zijn die gebruik voor zorgmaatregelen, de nodige aan binnenland. Er zijn een keer tissues, de soort zande, schaars aan binnenland. Dan affectief even kan denken. Na specifiek aan hand sanitizers, aan bovenvoet tegen de smataki, aan palm, den kan boken, keer van je bok aan puur. Ja. De kan mendien en keer van ook in mendien veel moet dingi. Dus dat bijna je komt op 50-60%. En dat je kan gebruiken, keer zijn niveau washana. Toch? Kinderen doro. Adefu den PCP's maar vast voor de kinderen op tijd. Aan alle den soort sandati. En basanga giana. Na wansani sang aina piste ya mi denk ja moeilijk die den smart up sei maar de musuku fu vermeien toch meke utakanga den taki meke de no basa den sei ya in den piste ya meke de no seke makandi ana na gebruik awanse efi bangi efu wanse efi kosi anga den soort sandati en te wansama komoto kon awanta pesi voorzichtig hangen. Maar busconde hoe vriendelijk, hoe gastvriendelijk. En ke vai de aso ne dia dorpu. Ne simi broko kon. Ina polo komiti mi do. A chanda yo de bare mi tak muju ova apsajano te kwa na kwa grasi na kwa shot. Isabi ite kya gasi langa gimi. Mina konja pe figen want da anonetjes toch? Ja, zo je wel vast. Ai zo je vast. Maar in feite dat hij moet zijn. Ja, ja. Dat nagia sama sefi. No langer next gi asma. Loko minanga wan broeder ube discussiëren tori disi want awansan samen teke echt serieus. Omdat zij de if was siki ya boko buskonde probleem. If was siki disi kona wan dorpu na wan fu den buskonde pesi na mama probleem. Omdat na foto ja so san no de genoeg voor deze den sama. Want ja siki den aki dan if kon hebia yo. Imo bia ye pi wante. Imo bia ye pi wante. Iman kisi zuurstof. Want ina op bo. Ja. Boom boom. En teno man bo boom boom. En hij do wan yo lange bala igwe. Je begrijpt. Sinds me waka buskonde pesia den poli. Mino si zuurstofapparaat ete. Maar si beademingsapparaat ete. A den poli a buskonde. A kantaki ade. Kan jou daar den gancentrum in ke. Maar a voorbereiden ja toe de maat dat je echt voel. Komt dat je achteraan mocht het zijn en ke van je dat je akko zo ver we kloppen af. Je stak je denken om voorbereid ja treft dat je we kunnen opvangen. Precies. Ah, dit toe. Nee. Staat van parade no dit aki. 5 helikopter diagrong tak je voor de maar belt aki of in een geval ja zo na bijvoorbeeld naar die tabiki. Tak je direct a hijack helikopter en lusugo te gas maar jij kon dit soort systemen dat no de. Dus nou wie enke bus kon is maar nou. Maar abe moet ik van je dat je zeker op een grens. Na als je voelt maar wie dan maar ook toe ja bij quarantaine apura au me konne ja banda. Ja. Dus eigenlijk alle den pers die man bem zetten een systeem dat hij daarom utaki eigenlijk op binnenland naar een more kwetsbaar gebied die a corona. If een mogelijkheid bij de voor deze den spanape dan op heel erg zo. Toch? Ja. Passie langer. Maar passie langer. Te figo te kasa mananda chai qua foto of je moet richten helikopter zodanig in
Dat ik heb bigi taki tere fegwang a helikopter na direct alles aan die heli fi sluiten sama aan, toch? En wan zo to ambulance helikopter. En dat de helikopter en de hijack san bede be abiden. Dat ik kan begin set up a systeem dat ik kon. Usabi a zwakke gezondheidssituatie aini buskonde. En door apinanga forcer van Libi voor den sma na tapsi, bijna swaki den sma ide. Toch ganse voor den sma, vooral den gang sama, swaki de. En als ik ja zo fi swaki kaba, dan na bonyo grong. Isabi na ni bau direct. Dus dan wie moet taken den sma? Wie ke buskonde pikin di bocha boskopu en di sabi sana erans wasani, we taken den sma. Alvast mi en ke wanju kapiking die begrijp ergens van situatie. Mi wani begi utaki we fu associate senda boskopo ya so gidensma taki alla den informatie san de kisi fa mu libianga o se fu uno kisa siki wan no uno manduen yere keren taki no sendela sanigo. En ke fa taki fa so een helikopter uno manduen yere keren taki tama so een helikopter mu de ready uno sabe fu de maudo of de no doen. Ma meke o dinga desi wakti asiki van konsofara taki amu pasa so ante fa kon imala in wan dorp dan mi de bijna zeker taki autanga fa gwebaka en na omenta dorp obesmet. Me denk je ook te taki kan de omus tegen sma to taki sluit die konde af. To? En alle man die wani konda apu boto komo. Nee, da pu to komo ai ni konde. Sluit af. Den konde die bijvoorbeeld aan wagi gone. Poti wan grens. Take atjanga aso wagi mudo poti das no sama voor luku a punt dat die samaikon. Je begrijpt? If nou een vreemde sama die komt to a foto en zo. Ten dat je daar baka. Isabi? No, na ten voete ke wakamo. Nee, of if nou trouwens a oproep de do. Ja, sama muta of precies. En if nou een boskopu yabi, give me a boskopu een kem chai go gi asama giu. Je begrijpt? If na foi be bai chai kon gen. Ik kan sakai le chape me go kai me kenze me ka konteke na fure ko nya dorp ko ka ai nya dorp. If anga boto go an konde se fitu me ke den kabite anga den basi anga den taki man fu den dorp sluit den dorp af. Toch? Tei ikon na bora bakasei kwa nya dorpo kona lampes na gan lampesi dai bari kai sama to meke den smak kon teka boskopo no boskopo chai saka lampesi de to so meke sama go kaya sama giu meke waka kon mitiu yange na fu miti sekana saka aboskopo di abi saka inde meke asma sefi kon teken igwefi baka boton den sama di vooral den kio de abi boliman kan ya tudi konde to a konde pe de na wang ta pe fosi nee maar ontaka sani ke ha te pasande ja to ontaka sani pasande wis den tawa mandi maar so den taki nee voorlopig tia situatie aso pasada isa halen baka ya begrijp to maar a programma vina kintakino kintakina kin libi. Ja, dus na informatie dat in bewani deel aan het insma, hij na programma. Wat asani, de van oudu, de van oudu die moet doen. Faya cheke o moet doen aan de poti ja wanse fosi ofu. Fa o doen aan de van oudu die moet doen. Look even naar dede, da ido maar stellen uit. Maar te wan dede de, me bedoelt dat je nobody kai alasma. Voor kon bijvoorbeeld naar Beri. Make een zo klein mogelijke groep voor de Aberi. Samen maar leveren een bijdrage, een financiële bijdrage. Pot een punt, toch? Per een locatie, spreken een locatie af. En een soort die ze maar kan chai den bijdrage kon. Zorg dat je a PSD abi sanitizers, sanifukin yana, kini atafa, figi atafa den sturu op tijd, zodat je den sama de veilig te den kon. En je zegt toe sang den sama potja pe fudo api zo ook de taki u de veilig. No telefoon de, app de, u kan make een app groep speciaal voor aberi van smadati. U make afspraak we sene bericht je zegt die alles sama ade duidelijk. En ade voor aberi doron
een selecte groepsmassa de namo van Odo en kom bij elkaar den chara de goberi na omstandigheid die de if you no want it doen so make him taken go fu if you no want it doen so ne asiki kompanya awi nen o kwai ni wan situasie pe wando sama elas libi wandi da kan de fi abi per da kan de 10 15 sma for one family las libi da fayo berde e begrijp if you want namo taki a ganko makanda imo abi nee a money de fanodo dus chaya money go o meke aspraka o se fitom chaya money go fu se ka sa museka begi den krep sit takanga den sorgu taki de woko veilig fade malobi woko nga sopia nga palam nga de sanati das musi na fu meke palam se fi e was dia na constant nga weet je nga palam zodat hij demande veilig. Of den daar komt bakken voor kom je verslag met een tampel veilige afstand. Zorg dat je alles maar de dus veilig. je taki de pu bakas gisi wiki IT day. Me bet aku parkeer den fosi. Parkeer den fosi. Want desa dat na sanisang u kan do bakate ete. Toch? If sama dia fuka pu baka o sabe assistent taki ik kan vrij sama voorlopen. Maar officieel baka anga den plechtigheid anga desa dat ik kan ko later. Maar je gaat maar ruimte voor kan de vrij. Overigens, onvrij je man de no. Toch? Kota ki wan baka man, wan sama dia baka. Onvrij je man de no is de bepu ina baka sefi. Dus af de losja kosi pu, den to wata begi sane, sane tu sama nemo kan kondengi you ide vrij. Toch? Doe voor a ceremonie, dan dat u kan doen op wat later datum. Dus facide vooral voor zorgen taki uno abi contact. Nee, maar awan belangrijk is dat niet taki bika. Puba kasi gisi ya na ide taki na sama fa konde wa wan pede go na konde go duenga so sama ikomoto famille komoto solesi na gwenti man famille chaita gwenti man ja sabi di wani sifa sa nyewa kada te fukaba ale jeke fa itaki dus inderdaad awan belangrijk toli di gitaki amobon u denki fu possibile dat ja wan se vosi of fu lukuta fasi di de ke fa itaki for lopen fu na puba ka i se casa ma poti fosi maar ape dat moet wachten. Aboli ganya yang aan de zo zijn dat moet wachten voor ze want tere bola ganya na kande. Sigisi sebi soms 10 voor de dames en de bijna one patient daar je lonto ya sa no wa gampi si to voor bori en voor sommige sama bori nya seto wa higanta fa dat die sama na mono ko nya nya to ja anya dia bori na bijna 60 87 sama kanyaming dat je begrijpt dat je dan de overtree-regel. Want daar regel na, eigenlijk ideaal na 50, maar je mag pas wando sama bij elkaar. Dus, en dan zomaar de man poti de regel. Winkel buskone sama wabi furus aan de maikai sociale activiteit. Ja. Maar met je parkeer den fossi. Want if u no parkeer den da kans bigitaki, so men fu kan lasio ede. Amoshiti, if u holibo even. Te alasani passa dat we bakken normaal in geval begwente. Oké, goed. Dan hoe je dat die massa felici. Dan we poti daar voorzien. Maar via bieten we laatste sani. Dan wat tapunape. Ja, dus laatste san sambi abi. Miwani roep den sama optaki. Unorake in paniek. Ten aanzien voor a corona situatie. Even woli we de boom. En u sorgu taki. U de gosontu. Die vitamine C, horiskin gezond, rust uit, zodat die weerstand tanga, dan een kans bigi voor dat je ook overleeft aan corona-aanval. Dat is een wang. En over de algehele maatschappelijke situatie, hoe de rustig, hoe lukt boem, zij passen. Na meke sama drukje taki, je loon ke wala umai bij alla soto sa meke je osotong, wan ware huis. Want winst van je investeert 100 miljoen, no, 100 miljoen, dan nou man meke libi voor tego. Als dat nou dan, gebruik je gezond verstand. Voor kan zorgen dat je kan zitten aan een boom, bakken afverkiezen die komt. Dat na boskopen die biabi. Oké, gantang fi masa felici. Goed, dat beding ataki jube abanga masa felici o gebruik zeker eerste gedeelte goed voor takiaba
algemene politieke situatie kota kiso ai ni akonde. Mi denk dat ik mi gi furu, utakanga Diana Poku, utakanga masa Felici. Tama natuurlijk dan mi gomo dieper in ai nya tolifu vade kai. A wet die nemen aan belangrijk is even je zo'n beetje Fazans dong. De maigi aan we begrijpen importkoers OD 558. Met dat logo, a probleem. A koers, ik heb zie, de mij doe ik a koers kan bepalen gewoon naar een wet. En dat niet taki. De beste koers bij de Gizana 1 op 1. Even als was niet makkelijk. Maar de man lach uit. Taki, te afvragen iti bouw gona tafa. Voor centrale bank taki. De man je importeer, ik heb de gi aan dat wa importland allemaal sabi. Don? Te de man icheng pocha tafa tapu. Taki wan barki miljoen. De man ja barki miljoen de. Na pe probleem op bigyo. Apote va koers. Oké, dat is man kapotja koers 1 op 1 to. Zijn er maar potja 1,57. Fuzang. Dan make er maar potja koers 1 op 1. Even zo makkelijk. Voor potje 1 op 1. Maar de man taigi tak ja probleem de. Die de man mangi. Want dat probleem zei de met ja koers kring. Nou omdat de man nabia dala fugi. Omen lang, you save you di abi wan picking euro of dollar rekenen bang. Tego teke dat de mau tegi tak ya changa so mee mag teke. Asan jo verander. Au verander. Dus er mij holy voor de gek. En dat me vinden zo oneerlijk voor de man. Want dat de mij doe eke de bedrijven na oppositie. De mij doe eke de man na gewoon de man lobby de sana man de man wani pa in SRD. Alla de mij vinden ja san de gewoon normaal. Alla de mij vinden normaal. Maar no op gewoon een op de andere dag. Ja koers de 15. Nee, je vindt dat ja koers de 57. Gewoon. No toch? In de elk a probleem de. A probleem no de na gewoon a vaststellen van koers. A probleem de na vaststellen van koers. A probleem de a beschikbaarheid van dala. Zij de meke de man. Omdat asanya na wako sani im luku asanya a kring asanya awan so tu an lopa teke. Zij de meke de man teke a money voor de banken die de be potja ini beware. Omdat de man a money to. Nee na money dat de man teke. Nee de pusugwa chotelal. Pusugwa cambio. Interventie doet asanya nge. En nona, zeven probleem die op de man kapot die 57 US dollar. Tamate yo, ja bi wan piki bok of het sfeer, ja bi onderdelen van nodu. De man no wani jama de money van ma bij onderdeel toch? Dat je denkt je poi pa ja onderdeel. Tamate wasmachine voor je boko. Je denkt je poi bij wasmachine. Onana we sheke gewoon normaal sani. Maar ate asan je ontwikkelen se even door een bepaald moment. Ik denk dat je de bedrijven, ik van de assurantiemaatschappij, de aannemers, se even dat je weet taboe. Ik denk dat de man jou aan die boek op koers toe. Ik denk dat de man jou aan die boek op koers. Dat is een biggie actie se even. De man se even wan jou boek op koers. Maar omdat de man bia fustan taki, asan na igo wa abasa de man epi de mofu e bali taki na sama mu paya ini sana dala. Ala man te ugo do one business we paya ini sana dala to. Mana werkelijke waarde van SRD, de man teke waarde kopotigi di anaswade. Bika mi taki fu de maya be meine tutu nya so tutu taki ko wonte de man taki nga mofu da na pena koers. Dan meke de man potje 1 op 1. Meke dag de man uit meke de potje 1 op 1. Efu na gewoon zo a koers nga mofu ai sete.
Even koersen gaan we vijf zetten. Dan moet je maar potje 1 op 1 daar lauw abi voordeel nee toch? Maar probleem voor de man nabi ame kan dala voor gi de man voor importeer. En wie si van de man potje qua 57 of sade wan potje, de man nou abien op lange termijn. No, de matchai kwa do taki a importkoers, a money die yo gwe de importeurs, au deta pour 5 SRD. 5,58 of 5, weet ik veel. Maar 5 zoveel. Dat je de maje importeren. Basisgoederen. Maar probleem is, if de ma oefening, geen probleem. Maar tot zover hoe sabi, de man abi amonya in die kasto. Luguna piki wou do miljoen voor de banken die de man paya. Nee, teke day voor die de je kan contracten. Fade mu paya money. Dat de man wani taki nya contract de taki efu ko taki de no holi adia de afspraken ke fade pay de bank. Dat no amadel mu vervolg. Dus de man eko holi voor de gek fi stem gi den so boom. De mai du bumbu sangi de ma saka koers. A koli de mai koli ye. Mekem taigi tire taki a koli de man e koli you. Tuurlijk hoe breed taki efu adesso taki. Ale jeke di uche asan fu desma fu Helena. Wa koers moet de de fast. Asa mano mu kondang ome so tu koers e kengi. Asani mu de fast. Taki sap taki so me pai ala mu. Je begrijpt? En ala eind van de maand te go dan wanta koers, wan disi dati. En voor de man teke dat jij nu aan daarom meke de man go boeien asani bika de babio doen aan wijziging gewoon na a wet voor transactiekantoren uit 2012. Dat de man bekengi dat hij bij voorbeeld toch. Dat je alle contracten je meke moet meke op basis voor een vaste koers. En van de zande de man betekent dat wet of dat je no a bedrag moet de gewoon naar in SRD, daar ze mij paaien SRD. Dat was het goed toch? Maar even je komt toch goed dat je ken ja hier staan ik kwam aan nieuw autoriteit en voor een man abien picking money ab so amabi wan picking 10 12 12 15 12 me kandala ama kibi ay nyosu gewoon mama boko kwa nyausu taki inoma kolia me kandala you de makote ka money. Azan de kan, als wij ook zonder bevel van openbaar ministerie, die mag vervolg samanya konde. De mag boko kwa you. De mag tagi de pisija in jouw wet. Je begrijpt? En dan natuurlijk, je kan samadi kan de, je na ja me kandala. Je kan de na je osu je pai kan ja dat je wai belangrijk. Maar ai ni wa samenleving de die verschillende samenleving samenleving. Ano kataki wa wet o meke gi yuwa wang. Asani mubung eke fai jape imman pa eke fa metaka zekerheid moet de taki te yo go doen asani imman do asani ai ni sana dala imman do asani teke wa koers die sap taki a koers ya holi. Asama jeseli sani tu. Jasama belangrijk taki a koers na fluctueren ale cheka wenki ma supermarket do. Jama ma ide espandu. Ti de man baya papa fa prijs. Tama man baya ta a papa fu ta prijs. Da man isa so tu prijs aan poti. Ik begrijp. Maar probleem dit aki. Te afvraag o dit aki barki miljoen dit tap tafa centrale bank moet leveren barki miljoen. Dat de man nou maar levering. En dat precies de man taki da zwarte markt kokombaka. Because la de man ja bi de money. Anga vi hi fa de man bali taki de kondok wet ya. De man holi de money moya usu. Wa importeur de fa de man je importeer TV of de man je importeer wagi of sang de man no wani gide man money. Dat de man usele adala tapas stratido. Maar na vraag om mee op bijeen. Ala de jong meisje ja die be doen een piki wave business. Of una piki kosi de bestellen seli. Je poi duemo. Not toch wat van je Amerika. Dat kan je de geregistreerd KKF. En we zien de geregistreerd KKF.
Ontelema oefenen belangrijk voor stelmoney beschikbaar. Kan even bestellen voor een piki 60 barki euro, 60 barki dollar die je moet bestellen zijn. Je oefenen. Je begrijpt. Dus als je go mo faradang, sademan e promote taki, je moet paya in SRD. Je osu imak pay no asama no mak suku Amerika dala mo. Ay go mo fara dan dati. En dan zomaar de verschillende organisaties, de banken, de maupotambo. En samen verder erg voor de coalitie sama. Nadat die de man die jij niet de business doet de business, dat de man zie de man eke, taki de man na oppositie, de man na politiek, de man ipe, de man na ipe politiek. You ipe politiek wat je holy de sama voor de gek. Luko me langa ujanya konde ya ifu na koni so kofaliki so ko on one day isabe me leisha president de Sudon etaki fa osaka koers ne fi sabi sensten taki ko on te taki koers bu de so dai de so da sai ja no ye doing sai de tumo fo shafer kize nya no ye doing man ikoni man taki de sako ne man taki nya koers mu de so na sama ye holy for the gek talk. Daarom meke de man om lau you vi go stem gide man. Onat de man a chaos die de man creëra in ya kodeya. Dauw erg. Wat a goeie die de man voor de gek dat ja koers deso. Maar koers a deso. En doe me tegen je if de man, if inderdaad een man a kan taki de man a mofu gewoon de potje zo. Dan meke de man potje 1 op 1. Dag de man uit dat je volk taki president en a mofu je taki potja koers en a wet je potja koers. Teke wa wet met je koers ko 1 op 1. Dag de man uit die de bakana. Taki tamake de Guayana Nationale Assemblée. Dat de potja koers die wa meka dala wa SRD. Meke de doing. If a wet ya so bunso. Saide meke de mu potje 1 op 57. Meke de man potje 1 op 1 no. Maar de man voor de gek de holito. Zo bude mij tjaaien kop bakat op een niveau jabe jij in 2015. Maar breng het naar 1 op 1. Daar heb je tenminste wat gedaan. Breng het naar 1 op 1. Ik daag je uit als regering. Indien deze wet goed is, breng het naar 1 op 1. Want met een wet kan je het doen toch? Dat doen. Doe tjaaien wat 1 op 1. Maar de man holy voor de gek. De importeurs. De man hebben dat na hem probleem. En dan nou een keer dat probleem. En zo de man want doet dat de man exporteur, de man ga money voeding naar centrale bank. Ik begrijp. En if de man not doet dat de man trefmaatregel tegen de man. Dus eigenlijk, als hij voor de man zoeken, de man zoeken alla zo toe vast voor vinden money naar centrale bank. Je begrijpt? Look, als dan niet zo, dan nou de mij poe bijeen. Fossi de man dona punt ja nee, na aduengi die de bank ai niet 2019 voor potja money voeding. Nee, die de bank potja money op nee, de man teka money gebruik. En na pem luku taki en de data konde ja jij nu een gambigi probleem. Omdat alles zo doen was de mij duengi voor fenya money voor voluku, voor fenya money voor de bedrijven, voor de man make misbruik ving. Dat na sandim luku. Ano ye happy de man wan ye happy so. Bika efu akonde e dai boom. Efu a centrale bank man versterk in positie door het beleid van regering dat die de man is zoeken mogelijkheden dat je kan exporteur, dat je kan verdienen. Dat waarom meke uno man doa niveau zou be doa in 2013 you be abi pasa 1 miljard aan reserves. Efu abi dati anet sam asa felicita kito. Efu bi ab dati da na probleem to. Da sai de meke kurso guatapu. Fa kurso guatapu. Dat wat ik iemand dek importen toch? No, mino safu maar dek importen voor de komende 3 maanden. Ik begrijp. Omdat u nabia money,
Dat na ham probleem. Dus dat de man longo te gewoon wet, die moet verplicht man. En de man kon gewoon ta autoriteit naast een centrale bank die van oudsher abi na monetaire bevoegdheid. Voor lontu, luku, va a monetaire gebeuren, va a financieel gebeuren, e go a in konde. De man die eigenlijk een bewaker van bankwet, om het zo te zeggen. Maar hoe de man kwam aan je autoriteit. Maar de man mag boko guai niet maar gewoon. Zonne voor abi bevel van openbaar ministerie. Dat je kan toch. En mi betaigi kaba. Dat je ziet om een wet de man teke die nooit no woko. En dan a servi duengi ya. A servi musu de man teke ala de wet de. Dat te fu kaba na you wou fika in een probleem. En a president wan petanga yesi man. Taki hoe dan ook au kondig wet af. En dan a servi man ya je mond vol. Fa woko samen. Fa de woko samen aan alle partners. Maar die de ondanks a kritiek. Ondanks de sandi de man soy erop. Ama wan duengi godo. Tak jou kondig a wet af. Maar mek je kondig af even wan kondig af. Maar you eke nazi dat disi de wan vinger we isengi you. Tak het op 25 mei im stemde mij al weg. Omdat dat echt serieus voor de gek de mij holy. En ook kan dat alle de deskundigen, alle de man die jij in je praktijk en je uitvoering, ik attacking. De man die woko ego omanga de financiële sector. Dat de man takyasan no bunda yueke politieki maar gewoon niet even takyasan boom. Omdat die you na gewoon belangrijk dat je de sama amun shuti de sama fu stempoti. China gewoon taki saka kursa nga wet. Aswasan de be go baka. Alla man di guasiko. Daarom wama taki mooi taki mekere ma toya la de economie. Buku di de leli de pikasiko taki. Na vraag en aanbod e chaya koers stand. Mekere ma gyala de buku de fire. Dat is kivi taki a wete pocheng. Nou, dan gewoon je belaster deze man. Gewoon je lei. Je lei gewoon. Je kolli deze man gewoon. Zo voor die wanta aan de macht. Maar echt, de mij even niet te gaan konde, jong. De mij even niet te gaan konde om de eigen belang. Maar dan maar we go tapa stuk ja zo. Even was aan de ik kan dan bericht toe. Koluko snel ayuk de echt over tijd. Gil big up Diana Poki. Give me a rest so lobby. Amafo. Dank aan Brunsie dat u zo. Nou, ik kost je man voor voeden. Ik kost je voice. Zo voice, hoe zijn dit idee, jong? Ja, we zijn over tijd, maar lezen de berichten. Voice, maar later. Goed, we lezen de bericht mooi later. En even ons aan de katang bericht toe. 8788547. We sluiten af. Tamau dit op TV 20.4 rond 11 uur. En tamau wa yu baka nadang ude baka tapu na FM. Ja, 99.7. Aboom.
Apo een mooi city bakana. En holy is even cool wel ook. Fa sani ontwikkeling. Mo van we. Aini akonde. Kishu se kona wambaka man. Embali credit. Luku de trumu. Mananga tanga sopi. Mananga luku de garu de garu de bisiki tola de kapu. Lukuvade vanya